e projeto dan die leerwerktrajecten, nota desconocido nos ministerio, den pasado também nos hace algún dina of meu bisa den recién pasado, nos hace algún de proyecto na aqui, caminho bota mira também com e persona na de sistema aqui tá sentina muito mais llegar na projeto para sombra e nota algo que tá solamente riba papel en teoria só é uma maneira que lo que bota ganhando de teoria também bota praticando e parte bonita de projeto aqui tá que bota trazendo riba monumento lo que me quer personalmente tá trazer verbondenheid com o país e tá traz riba patriotismo depois de bo logro bo por mira depois de acaba e trabalho bo por mira logro e que tá algo que para dentro futuro bo por sentir sumamente orgulhoso de bisa a mim também a contribuir na meu país em sentido e tá criar respeito também para como pessoa e respeito também em sua totalidade para como país também pois me tá seguro sumamente contente e de nos parte de governo de Curaçao de parte de SOAW nos damos máximo nos damos máximo cooperação para o projeto aqui vir êxito. Stichting Herstelling heeft 18 jaar expertise in Amsterdam om jongens met wat in ons vakjargon heet grote afstand tot de arbeidsmarkt naar de arbeidsmarkt te geleiden. Het gaat om jongens die bij het onderwijs zijn uitgevallen en die door de normale arbeidsvoorziening niet echt geholpen kunnen worden. En wij zijn erin geslaagd in die 18 jaar die jongens door ze te leren werken op de forte allerhande arbeidsvaardigheden bij te brengen zodat ze de afstand tot de arbeidsmarkt hebben overbrugd. 18 jaar, kleine 200 per jaar, dus rekent u maar uit, dat zijn er dus heel veel in de loop der jaren in Amsterdam. Maar we hebben de afgelopen 10 jaar ook veel ervaring opgedaan in Paramaribo. Heel andere omgeving, maar wel dezelfde problematiek. Jongeren met een grote afstand tot de arbeidsmarkt op erfgoed, cultureel erfgoed aan het werk te zetten. Dus het is ons een eer om hier ook met onze expertise dezelfde prestatie te leveren. Hopelijk ten goede van die jongens, dat staat voorop. En ten tweede voor het monumentale erfgoed hier op dit eiland.